Uit de nieuwste cijfers blijkt dat we misschien al een volle meer sparrie in coronatijd. In 2020 wie dat 2 keer zo volle. Maar hoe leidt het eigenlijk in Veenwouden? En hadden mensen überhaupt wel spaargeld? En wij jouwen ze dan uit? Wij vregen het hier aan de mensen op stritten. Nou, sparen, wij komen net op vakantie. Dat geld hebben we voor dit jaar dus gereserveerd. Hopen we op dezelfde vakantie te kunnen. Naar Duitsland en naar Italië. Dus zullen we beginnen. Want jou bewaar je het wel voor de vakantie? Nou, echt bewaren, ja, dat bloeit nog wel een beetje oer, ja. En horen dingen die sparen uit voor wat we misschien dit jaar nog doen gaan. Want hij je een protte spaargeld, maar een protte nultjes? Ik heb redelijk spaargeld, ja. Ik hoop net dat iedereen dat short, want dan komen ze ook even de goede doel. Maar die krijgen ook een aard. Dus. Ik ga er gewoon uit, jong. Maar ik zou zeggen, wij maken van Spanje. Dat bloedt ook al gelijk. Ik ga niet naar Italië of dit en dat. Wie jou eigenlijk vallen minder uit. Maar ja, wat mag er doen? We kunnen net voor, hè? We maken nergens heen. Hé? Wat doe je met dat geld? Op een spaarrekken? Nee, wie maakt je het bol op, ja? Daar bedoelt niks voor. Nee, wie maakt je het angst maar op? Ja, zeker. Nee, het gaat bol op. Waar maakt je jou dan op? Even lekker zitten hier en daar. Maar dat kan nog net. Nee, dat kan nog net. Maar aanstemol weer. Dat zien we dan wel weer. Het gaat nu naar de kinderen ook. We zijn al een studiefonds aan het opzetten. Ze zijn nog maar 4 en 8. Maar ja, het wordt allemaal steeds duurder natuurlijk. En normaal zouden we naar Noorwegen, Zweden. Dat zijn onze favoriete vakantielanden. Ja, dat zit er denk ik... Ik weet niet of het dit jaar er nog in gaat zitten. Dus al het geld wat we bezwaren, dat gaat dan ook nog naar de kinderen. Ja. En heeft u een dikke spaarrekening met veel nulletjes? Nee, wat ik zeg, we zijn net verhuisd, nog geen 3 jaar terug. En vanuit de Randstad, want we zijn echt weggevlucht. Want ik ben ook blij dat we nu hier wonen. Met lekker veel frisse lucht en veel ruimte. Maar ja, daardoor, als je gaat verhuizen, dan gaat toch je geld wel... het gaat wel erg hard achteruit, zeg maar dan. Ja. Dat bloed wel er wat hoor, maar net volle. AOW, hè? Dat is een beetje pensioen. Dat is het. Maar nu in coronatijd haal je ook meer oer. En kan je dus meer sparen? Nee. Trek het al een keer wel op, hè? Die door krijgt zo. Dus ik geloof net dat er volle meer zit als vorig jaar. Je had het net zo bij? Of? Nou ja, we hadden thuis genoeg gedrukt. Dus vakantieplan, duurde reizen, samen gaat ze weer dan uit. Maar als er niks kan, je kan nergens heen, je kan net uit eten, dan haal je dan geld oer? Ja, we hadden dus een prachtig plakje en er ook maar verbouwing, dus daar gaat het in. We horen net met de spanning. Hoor de meesten maar net meer spanning. Waarom net? Nou, dat is allemaal net. We maken het geld op met je.